natuur. Mensen, geweldig. Echt waar. Dat zeg je alleen maar omdat jij zo aardig bent. Wat nou? Aardig. Ja, je bent toevallig een van de aardigste mensen die ik ken. Ik kan het toch ook over jou zeggen? Wat is dat nou? Het valt gewoon mee. Je bent niet alleen aardig. Je bent mijn steun en toeverlaat. Als er iemand is die al die jaren onvoorwaardelijk achter me is blijven staan, dan ben jij het wel. Wat zullen we nou krijgen? Je kan weer wel een potje bij mij staan breken, maar het is alleen maar omdat jij me nooit zult afvallen. Tuurlijk niet. En dat is niet omdat je zo aardig bent, dat is ook omdat je het vermogen hebt om iemand anders in te leven. Dat is zo knap. Dat is een talent. Dat heb ik niet. Als er hier iemand stijf staat van een talent, dan ben jij dat. Nou, ik krijg van niemand zulke complimenten. Is het zelf toch ook niet dat Ferry mij deed te pakken, man? Jongen. Plek zat, maar jij begon. Omdat ik jou zo waardeerde. Dat vond ik juist zo goed, dat je dat direct liet merken. De eerste keer al zonder enige reserve. Ja, dat waardeerde ik nou juist zo aan jou. Begrijp het een beetje te dagen. Ik hoef nooit eens tegenspraak verwacht, hè. Bijval kan ik krijgen van jou. Schouderklopjes, de een na de ander. Want ik ga voor jou toch ook alleen maar steun. Onvoorwaardelijk genoeg? Dan moet je eens heel goed bij jezelf nagaan. Nog nooit, niet één keer, heb jij me vertrouwen staan. Nog nooit! Dan kan je toch hetzelfde terug verwachten? Inspireer me dan ook niet zo! Je loopt me de hele tijd te inspireren. Goed gedaan, leuk bedacht. Nu sta je mij toch ook weer de hemel te prijzen. Dat heb je verdiend! Hé, hey, zou ik jou eens tracteren op een lekkere appeltaart? Ja, wat moet je doen? Nou, ik doe het gewoon. Voor. Kom! Moet je wel doorgaan? Zal ik jou zo zeggen? Zal ik jou... In de kleedkamer staat nu de appeltaart van jouw favoriete merk, de AHA, op jou te wachten. Van mij, voor jou, omdat ik je zo hoog heb zitten. Zo! Ga namens ook liggen kauwen. Ik maak het mooi met jou delen. Als je maar weet, wijf, als je maar heel goed in je oren knoopt, dat je bij mij altijd welkom bent. Heb je haar weer met haagvastvrijheid? Dat ik nou niet altijd de deur open staat. Altijd ben ik welkom, hè? Nog van harte ook. Ja, leuk. Ja, inderdaad, ja. Als je maar weet dat je niet om maar een hart minder innemend maakt. Dat jij bij